Van de 23 gemeenteraadsleden, wie is er voor? Handen duidelijk omhoog alstublieft. Vrijdagochtend waren de leerlingen van basisschool Sint-Oda te gast in het gemeentehuis. Zij bouwden samen als jonge gemeenteraad aan de stad Democracity. Eigenlijk een stad die iedereen van onze klas heeft gemaakt, terwijl er wel over iedereen's mening erin zit eigenlijk. Dat is een spel dat ze spelen en dan moeten ze met elkaar overleggen hoe je de stad gaat bouwen. Dus je moet gebouwen uitzoeken, wat vind je belangrijk, waarom. Je moet met je argumenten komen, vragen beantwoorden, met elkaar in debat gaan. En dan maar hopen dat jouw gebouw gekozen wordt, voorgestemd wordt. Ons gebouw is een bos omdat we het belangrijk vinden dat kinderen daar goed kunnen spelen. Als je hoofd vol zit, kan je in het bos ook je hoofd een beetje leeg maken door te wandelen. En het is ook leuk voor dieren om rond te rennen en voor. Wij hadden ook een speeltuin en ons idee was een speelbos. Dus als je dan dat samenvoegt, dan krijg je al een speelbos. We hebben een project Leren voor Later. En binnen dat project was ook een opdracht van wat wil je verbeteren, veranderen of nieuw maken in IJsselstein. Hoe wil je IJsselstein mooier maken? En daar hebben ze over nagedacht een aantal weken. Presentatie gemaakt, hele leuke ideeën bedacht. Die ze hoop ik dadelijk aan een paar raadsleden nog kunnen voorleggen. En om te oefenen voor dit hebben we een debatles gehad van leerlingen van het Willebrocht Gymnasium in Deurne. En we oefenen op school ook wel eens met debatteren, zo'n lagerhuisdebat. Dat vinden ze kei leuk. En zodoende zijn we hier gekomen. En de stichting, die organisatie ProDemos, die hebben zeer goed lesmateriaal voor dit soort dingen, voor deze burgerschapsontwikkeling. En omdat het gewoon belangrijk is dat ze weten van waar moet je nou zijn als je een idee hebt, hoe krijg je dat voor elkaar, hebben we dit gevraagd of we hier in de gemeente terecht konden. En dat kon. Als je dan naar de kringloopwinkel gaat en er is maar één ding van wat een paar mensen willen, dan kan maar één iemand dat product hebben en de rest niet. Oh, ik heb al heel wat talenten gezien, maar ik heb ook heel erg gezien hoe verstandig ze goede keuzes kunnen maken. Dat ze dat samen met elkaar in overleg doen. En in een democratie krijg je niet altijd je zin. En dat wordt op een goede manier opgepakt. Ja, noem eens een voorbeeld. Nou, bijvoorbeeld, ik zie dat ze een goede keuze hebben gemaakt om bijvoorbeeld windmolens te plaatsen. En dat ze daar hele goede argumenten bij hebben. Ja, daar kun je bijna niet tegen zijn. Ja. Dus voor jou als oud raadslid is het wel genieten hier? Dit is hier echt fantastisch om hier mee te maken. En om daar een onderdeel van te zijn, ja. Maar ja, het is echt top. En ik zie zo'n paar nieuwe raadsleden al opbloeien. Ja, er zit talent bij? Talent bij, ja. Ja, zeer zeker. Word je zelf later ook raadslid? Nee, dat denk ik niet. Nee, waarom niet? Omdat ik het toch wel een beetje saai vind om de hele tijd op een stoel te zitten en niks te doen. Maar je vindt het wel leuk volgens mij om in een debat te gaan, met elkaar in discussie te gaan, toch? Ja, dat wel. Alleen ik vind het niet leuk om dan de hele tijd te zitten. Ik ben meer iemand die de hele tijd iets doet.